Hij is te lang, man. Hij is te lang. Hoe kun je dat nou? Ja, je hebt die tank gemeten. Hij is te lang. Aan één kant. En dan moet ik zeggen, ik ga mijn handen even wassen, nou, maar dat wordt wel moeilijk nou. Ja, die Want tank is water- leeg. Ik weet niet of je hem kan buigen ook. Ja, probeer het. Je bent Hercules toch? Ja, waar gaat hij? Nou Fred, ik ben weer terug. Ze hebben me helemaal lekker geprikt met naalden. De tank is leeg. Ja. Ik denk, ik doe er een dobbeltje met een fel kleurtje. En die gaat dan mee in dat slangetje op en neer. Kijk. Hoppa. Kijk. En het kost bij de Action een paar euro en je hebt er ontzettend veel plezier van. Ja, we zijn even een ander probleem aan het oplossen. We hebben lekkage binnen. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and Nou, welkom bij deel 2. We gaan verder met het installeren van de niveaumeters in de Fred's tank. En dan gaan we ook nog een probleem oplossen in zijn watertank. Het is namelijk zo, als Fred water gaat tanken, dan loopt het overal heen behalve in de tank als die vol is. Dus veel plezier met deze vlog. Laters. We gaan de volgende tank doen. Deze is langer, hè Fred? Ja, die, als het goed is die... Deze is 45 en die tank die is Oké. 50 volgens mij of zoiets. Even kijken, oké. kan ik hierbij En dan gaan stappen? we... Nou, ja, het zou net dan. Ja? Net, Lukt het? Kijk. Nou kijk, je kan gewoon tappen. Maar dit is wel een tank waarschijnlijk die een minuut of 4 dik is, denk ik. Nou, je watertank. Ja, die klinkt wat dikker, ja. Nou, volgende gat boren. Wel een goede boor, hè, die ik meegenomen heb, hè? Ja, ik had boren, maar er waren volgens mij gouden tanden vanaf. Die waren geloof ik van de Lidl, van de Action een setje, geloof ik. Nee, dat is wel een goeie. Kijk. Oh. Oh, hij was nog boven water, zag je het? Zag je hem springen? Je zag hem wel springen. Wat was een vis, Fred? Ja, dat was jammer dan eigenlijk dan. Ja. Hij sprong. Eens even kijken of hij erin past ook. Ja, dat zou wel fijn zijn als hij in de Als hij een lengte... Als hij een stuk erboven blijft, dan is hij te lang. Ja. Is dat? Nou. Nou. Huh? Nou. Hij is te lang, man. Hij is te lang. Hoe kun je dat nou? Ja, je hebt die tank gemeten. Zit er wat in? Lijkt wel alsof er wat in zit. Oh, dan zit hij wel. Nou. Zit hij erin? Nou. Dan moeten we wel wat plat erop leggen. Nee, hij lijkt niet goed. Ken dat, hè? Ja, ik zou even met een duimstok even meten. Je kunt hem met een lampje in die tank krijgen. Ja, anders zou je er wat onder moeten maken. Je kan dat ding denk ik niet. Hè? Oh, je kan hem niet ietsje buigen, denk ik, dat ding wel. Nee. Je kan hem ook niet afzagen. Nee, dat kan niet, nee. Iets buigen zou ik kennen, misschien nog niet. Nou, nee, dat kan ik niet buigen. Het is die schuin staat. Anders moet hier wat onder. Nou, de meter past niet. Hij is te lang. Aan één kant. Ja, zitten we even... Ik zat er nog te denken om... zou dat uitmaken, denk jij, Erik? Wat? Als je ietsje schuin zou staan. Nee, dat maakt niet uit. Maar dan sluit hij niet af. Nee, die pijp buigen. Oh, die pijp ietsje buigen. Zou dat wat zijn? Ja, dat kan. Want die vlotte, die gaat toch wel natuurlijk. Ja, nee, maar die pijp kan je wel ietsje buigen. Dat is Weet het ik probleem niet. Hij blijft gewoon... Maar hoe ver moet je hem buigen? Dat hij zeg maar een 1,5 centimeter verder zakt. Kijk, nou, hij is nu te lang. Dus we kunnen hem sowieso niet terugsturen. Want hij is uit de verpakking en we hebben hem al gebruikt. Ja.
Maar als we hem ietsje buigen, welke kant wil je hem opbuigen? Ja. Hij kan natuurlijk een rondje draaien als je hem buigt, maar het is maar een... het is zo raar, die tank is niet op de een of andere manier. Of hij loopt zo. Dat is in spand. Ik denk het niet. Ik kan het niet zien. Kijk nou, als je nou ziet, kijk. Ja, zit er Zie je, bijna in. kijk, hier, met die, zie je het? Het gaat om, nou zit hij ietsje schuin, hè? Ja. Zie je het? Als je hem recht zet, dan... Nee, dat gaat niet, dat gaat niet. Ja. Oké. Ja. Gebroeders Spruts. Maar hier zit hij dan op het staal nu al dus, nu. Kijk maar. Ja. Zie je, hij zit er al op. Dus hij is eigenlijk te lang. Zie je het? Ja. Dus zoals hij nu staat, Ja. gaat hij dus net niet. Nee, hij is eigenlijk te lang. Ja. We kunnen het toch niet terugsturen, Fred. Dus gaan het gewoon even proberen dan. Ja. Ja, ik zou zeggen bestel een kortere, maar Hm? ja. Ja, dat kan ook. Nou ja, als we hem ietsje buigen en hij past, dan is het ook goed, hè. Ja. Maar dan doen we hem buigen en dan doen we hem eerst even testen of dat hij nog werkt. Ja, er zit natuurlijk een weerstandsgevoelig iets in. En ik weet niet of hij hem kan buigen ook. Er zijn met boven iemand te buigen hier een beetje hoog. Of niet? Hè? Zal het buigen dat spul? Ja, probeer het. Je bent Hercules, toch? Weer? Is hij buig? 1 en 2. Ja, daar had hij. Ja. Hij gaat nog steeds. Er zit waarschijnlijk een spand onderin of zo. Ik weet niet wat erin zit. Ja, nou legt hij dit erop. Kijk maar. Nou ligt hij vlak. Ja. Plat. Ja. Hij ligt vlak nou. Zie je het? Nee. En er zit er nog geen pakking tussen. Nee, maar zou ik het Nee. toch nog eens ietsje verder buigen? Ja, ja. En hem dan zo leggen. Ja. En dan ook even naar die pakking goed kijken. Er zit een puntje aan die pakking. Ja. Daar kwamen we ook achter. Ja, niet dat dat vlottetje achter een spandje blijft hangen. Nee, maar hij is wel helemaal open. Ik voel Ja. dus echt meer dat dit de bodem raakt. Oh. Dat voel ik. Maar in die bodem zit wat in. Ja. Gelast. Ik weet niet wat. Oh. Nou ja, dan zou ik nog ietsje verder. Ja. Ja. Maar gaat hij nog op en neer nu? We gaan dat dan proberen. Nee, het vlottetje bedoel ik. Ja, ik ga het even testen. Oh, dat werkt gewoon goed. Dat werkt perfect. Zo frut. Nou zit ik wel, als de tank leeg is hij leeg. Ja, je leeg is leeg. Ja, maar zijn watertank, hè? Ja. Ja, zit. Ja, je voelt de bodem. Ja. Je voelt dat hij over de Ja. bodem schrapt. Ja. Maar hij zit nu Hij zit vlak. zonder pakking. Zit helemaal vlak. En dan moet ik hem... Ja. Ja? Ja. Dus ik moet de pakking. Ja. Waarschijnlijk met zijn puntje, als er een puntje aan zit. Ja. Even kijken. Een puntje aan zuigen. Maar je hebt hem nu gebogen, mooi. Zo even testen of hij nog werkt, hè? Ja, dat kan. Dan gaan we eventjes een soort van aansluiten dan. Ja. Hetzelfde geld heb je hem gebogen en doet hij het niet meer. Blauw is te min. Dat zou hij nu moeten doen. Dus nu moet hij aangeven dus Ja. een hele lege tank zou hij allemaal te geven. Nou, gaan we kijken. Oh, de dieseltank die staat op een kwart en Ja. de dingen die staat leeg. Dus als je hem nu omhoog doet, dan zou hij hier moeten gaan. Ja, waar gaat hij? Ja. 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 Ja, hij is vol nu. Ja, nu Stampie vol. Nu is hij vol. Oké. Dus hij werkt nog. Dat is no problemen. Nee, Oké, nou dat is opgelost dan. nee, we hebben alleen een krom pijpje nu. Maar hij werkt wel. Ja. Nou, dan kunnen we die ook erin gaan zetten. Oké. Heel. We boren, tappen Maar en dan ik dacht dus... erin. ik dacht dus ruimte over te houden dus. 5 Ja. centimeter. Ja, maar ja, nu is je tank, als hij leeg is hij leeg, hè? Dan is hij, dat kan je wel zeggen, ja. Ja. Dus even kijken of dat puntje nou klopt, eigenlijk dat het bij het draadje zit. Als dat zo is. Ja. Helemaal mooi. Hey Fred, ik ga Jij gaat er vandoor? even naar de acupunctuur. Ze gaan even overal naalden wat mij erin proppen.
Ja, En dan kom ik zo terug en als het goed is heb jij dan dat ding erin zitten. als het een beetje mee zit, nou wel, zit er een puntje op. Dat puntje. Nou Fred, ik ben weer terug. Ze hebben me helemaal lekker geprikt met naalden. Je voelt ze nog zitten zeker? Ja, zeker. Ik hoop niet dat ze er een vergeten zijn. Hey, maar je hebt alles weer dichtgemaakt? Ik heb even een gaatje gedaan om die plank glad te Oh, ja. krijgen, want hij steekt er bovenuit. Hè? Ja. Dus dan doe ik er een dun plaatje, Ja. triplex of iets Ja, ja. overheen dan. Nou, netjes Voor die zo, bodem hè? weer netjes te maken. Ja. Netjes toch? Ja, en die andere heb ik er ook ingefrutseld. Oh. Ging dat een beetje met tappen? Ja, ik heb wat jij gedaan hebt. Gewoon één gaatje Ja. getapt, erop gezet Ja, en dan de rest. en dan de rest. Maar ik heb hem gewoon getapt door de dingen zelf heen nou. Oh. Gewoon zo door de dingen heen. Ja, dat kan. Dat gaat. Ja. Dat ging met de tappie dus. Dan zitten ook alle gaatjes gewoon recht. Dat is wel mooi. Daarin gefrutseld. Nou, even kijken. Met de roestverstalen boutjes allemaal netjes. Ah, Dus alles, Ja. ja. Netjes. Ja, ik moet eigenlijk een soort steuntje eronder schroeven. Ja. En ik heb mijn pluisje weer terug, kijk. Oh ja, die kun je weer Die terug. ken dan weer terug en dan kan dat dingetje er weer in. Nou, netjes. Dus alleen moet hier eigenlijk een verstevigingetje. Kijk, ik heb mijn pluisje er wel Ja. op weer zo. Ja. En dan kan ik die er wel weer zo. Oh, dan. eh, Oh ja, dat is toch prima. ja, hier ligt een stukje van dat zeil ligt erover. Ja. Dan kan het weer voor die bank weer gelaaien worden met... Ja. Ja, ik heb kijk, zo'n nylon veertje heb ik. Ja, die heb ik ook ergens. Ja, en dat is ideaal. Ik heb hem hier zo die kant op gedouwd. En mijn kabeltje lag er al. Ja. Dus in dat gootje. Dus ik had daar een kabeltje en daar een kabeltje. Die had ik al naar het dashboard gemaakt. Op. Ja. Dus, En nu werkt de meter? en nu werkt de meter ook, ja. Oké. Dus je watertank is nu half. Ja, dat zou ik ongeveer... Ja, je kan het even... Dus als je nu je tank zou vullen, zou die vol zijn. in principe wel. En dan deze heb je ook goed gezet. Je kunt het slecht zien met de camera. Ja, want ik heb mijn watertank natuurlijk met pijlglas zitten. Dus dan kan ik het ongeveer zien natuurlijk ook. Hoe dat die zit. Maar je hebt nu deze 26.8, dat zijn je lichthakjes dan, nu? Ja, dat klopt. Dus dat klopt. Nou, je tankmeter klopt. Ja, De watertank die kunnen we dan vullen eventueel. die zou gevuld kunnen worden, ja. Want dan kunnen we kijken of die oploopt. Ja, dat zou kunnen, ja. En ik heb die eventjes naar moeten gebruiken. Hier zit mijn 24 volt op. Ja, Daar heb ik die even afgetapt. oké. Maar als je nu je contact aanzet, krijg je ook verlichting. Ja, nu staat mijn contact aan natuurlijk. Ja, En dan, die gaat uit als ik mijn hoofd uitzet. ja logisch. Maar dan moet ik even kijken, want dan, ja, die meters gaan dan ook mee uit dan eigenlijk. Maar als je contact aanzet, gaat het licht ook aan? Of zit Nu die staat weer- contact eigenlijk aan. Want als ik nu die ding aanzet, Ja. mijn navigatieverlichting aan, Ja. kijk, dan is alles verlicht. Oh ja, kijk. Kijk, dan is de hele handel... Dus hier heb je, hier- die staat op de navigatieverlichting. Hier heb je op de navigatieverlichting ja, en dan topplug krijg je... zit wel apart. Ja, daar zit alles verlicht. Oké, nou zit alleen een beetje scheef. Ja, nou, want even... Wat Rob volgens mij gezegd, hij zegt dat heb je lekker gezet. Dan zitten die ook scheef. Een beetje ja, of je soort moet ze van. allemaal scheef zetten, dan valt Ja, het dan- niet op. Nou, kijk, hier heb je Victor Oh, kijk, nou zie je het gelijk. min Kijk, dan zet ik 130. die aan. Ja. Dan gaat hij gelijk de wattage. Ja. Hey, nou, deze wordt dus klaar nou, hè? In principe wel, maar ja. Ja. Alleen die zou ik nog een keer als extra controle nog een keer aan moeten sluiten misschien. Ik weet niet of je er 2 op aan kan sluiten. Ik weet niet wat dit is. Temperatuurmeter Ja, van de motor. ja, Maar die staat boven aangesloten boven. ja. Maar die Beneden niet. Oh, die kun je doorlossen. En die kun je gewoon doorlussen toch? Ja? Ja. Dus die moet ik ook nog een keer. Nou, dit zit er allemaal mooi in, Een zo. kabeltje. Ja. Hè? Maar dat klopt dan wel, je verbruik. Ja. Maar je krijgt Als een je heel het toplicht dashboard. aanzet, ja, dan gaat hij nog een stukje Dan omhoog. gaat Kijk hij, maar. gaat Ja, hij dan nog gaat hij meer. alweer. Ja, dat was... Ja. Kijk dat even terug in de vorige video, hè. Dan hebben we de Victron aangesloten. Maar, Ja, alles werkt. ja, die zou eigenlijk, die kan ik nou in wezen ook uitzetten als ik dat wil. Die heb ik nou even, ik heb hier nog Ja. een vrij ding hier zo. Ja, Ik wou mijn kachel hierop gaan zetten eigenlijk. ja dat kan. Want die kachel staat nu rechtstreeks op de accu. Ja. Bij mij kan je zo'n labeltje printen. Want ik heb zo'n Nee, printer. ik heb als het goed is nog een, Oh. ik heb hier nog een setje met die labeltjes. Oh, nou. Maar wat top. mijn kachel staat nu eigenlijk rechtstreeks. Oh, en die kan je dan gewoon daarop Dan zetten? zou je hem daarop kunnen zetten, ja. Ja, Alleen moet ik dan die, of ik moet hem op continu zetten. ja. Want ik kan ook mijn hoofdschakelaar wel uitzetten, maar dan gaan mijn koelkast ook uit. Nou, we gaan even de watertank leegpompen. Nou, zal ik even stroom erop zetten? De meters. Nou, we gaan even testen, hè. We gaan even de tank leegpompen. Je ziet hem nu al. De kraan staat open. En dan kijken we of als hij leeg is of hij ook gelijk 0 aangeeft, hè.
En dan daarna doen we hem even volpompen. Want er gaat 600 liter in die tank? Ja, ja. Nou, dan weten we gelijk of die, als hij leeg is, of hij ook leeg is. En als hij vol is, of hij ook vol is. Toch? Ja. Zo, tank is leeg. Ja. Ik ken de pomp uit. En hij is 0. Nou, dat klopt toch? Ja. Hij was net al een beetje 0 voordat hij ging sputteren, hè? Ja. Ja, maar er zitten 2 tanks met een doorloop. Ja, Dus ik ken nog dat hij van die andere, Ja. van de andere tank nog wat Maar krijgt. nu kunnen we vullen. Dan geef je helemaal 0 dan. Ja, nou, dan kunnen we de tank gaan vullen. Even wachten, Fred is die slang aan het losmaken, want we gaan die slang afsluiten. Ja, het is- Wat heb je nou gedaan? Nou, ik heb er toen een nieuwe slang opgezet. Ja. Een heldere slang van Ja. een aquarium. Ja. Ik denk, ik doe er een dobbertje in met een fel kleurtje. En je gaat dan mee Ja. in dat slangetje op en neer. Maar als je watertank te leeg is, Ja. dan is die dobber helemaal onderin gezakt en Ja. dan is hij blijven hangen. Want er zit een mooi, kijk, er zit zo'n mooi rood fel kleurtje zit erop. En dan zag ik hem in dat slangetje, die ging die op en neer natuurlijk gewoon. Het werkt wel natuurlijk, maar Ja. hij is een beetje, Ja, verkleurd. hij zat er dus nog wel in. Oké, nou, zo kom je nog eens wel tegen. Ja. En dit is die slang, hè? Nou, hij zat zo. En daarom is die dobber vast gaan zitten natuurlijk, kijk. Ja. Oh, maar dit is de bovenkant. Dit is de onderkant en dit is de bovenkant. Ja. Ja. Dus, maar deze is een beetje verhard ook. Ja, dat is natuurlijk allemaal oud. Ja. Die heb ik toen een keer ook bij zo'n aquariumzaak gehaald. Ja. Een verloopie. Ik kon die slang niet, die kon ik nergens krijgen. Een Nee. heldere slang van die Nee, diameter nee. dan. Maar nu gaan we hem afsluiten, want we hebben die meter hebben we, hè? Dus we moeten Dus eigenlijk eigenlijk moet je daar eigenlijk een, een stukje slang hebben van deze maat. ja, En dan doen we er een bout in dat hij gewoon afgesloten is. aan de bovenkant en aan de onderkant dan ja. Ja, aan één kant. Want deze gaat zo die op die tank zo. Zo ja, ja, Dus hier moet een bout in. ja, ja. Ja, Of we moeten deze er even uithalen ja. en kijken of je een bout hebt die erin past. En dan kunnen we zo weer terugzetten. In principe wel. We moeten nog een flinke bout hebben dan. Ja, dat kan je wel zeggen ja. Ja, Nou, dan moet ik, dan moet ik zeggen, ik ga mijn handen even wassen, nou, maar dat wordt wel moeilijk nou. ja, die Want tank de is water- leeg. Ik kan ze eraf likken. Ja, dat kan. Oké, maar dan heb jij zo'n grote bout dan? Ik weet het niet. Dan moet ik in mijn buiten, naar mijn buiten gaan zoeken. Kijk, Fred is ook zo'n verzamelaar, zie je dat? Hij verzamelt alles. Ja, maar als je een wortel hebt, is het ook goed, hè? Fred? Dat is mijn knutselding. Kijk, hier heb ik er al een. Oh, Kijk, die kennen hier gewoon in. Die kennen hierin. Die past hier in. En het is nog koper ook. die zou ik verder erin moeten dan op, bedoel je? Ja, dat zou wel makkelijk zijn, ja. Dan kan hem even warm maken. Ja, Houdt hij al? bijna wel. Moet ik hem even warm maken? Maar Wacht even een momentje. heet hè dit. Wat? is geen feun voor je aard dit hoor eerlijk. Nee, snap ik. Maar ik ben nog een keer met die slang natuurlijk bezig geweest voor die drinkwatertank. Ja. Dan is het super om een feuntje te hebben. Kijk. Hoppa. Kijk eens, Nou, een klein beetje erop en klaar. helemaal super. Oh, even kijken dat hij niet heet is. Ik weet niet hoe heet dat hij wordt. Dan moet je even voelen met je tong. Ja, bereik. Jij kan het leuk verzinnen Erik toch? Hé, dat is één. Ja, oké. Dus die kan ik onderin zetten. Ja. En dan kan ik al een soort van zachtjes al gaan vullen. Ik wil even kijken of mijn slangenklem... Ja, maar we moeten bovenin ook een zo één hebben. net zoiets. Ja, dat heb ik ook. Ik heb al die rotsen daar liggen. Zal ik even de rest pakken? Die kwam van onderen vandaan dan. Ja, daar moeten we een klemmetje op zetten. Ja, even kijken. Dus misschien wel een andere diameter. Er zat een probleempje mee. In ieder geval met die zooi. Altijd probleempjes hier op zo'n boot. Ja. Dan kom je altijd dingen van andere mensen kom je tegen. Hè? Ja. Kijk, dit is die van die andere. Nou, Even kijken. deze voor de bovenkant. Oude banjo bout. Die gaan we gewoon erin zetten. Hier klemmetje op en klaar. Zo. Die is klaar, die onderste. Mooi. Is dit hem? Ja? Ja. Nou, prima. Dan doen we deze erin. Oh, dat is wel met een... Ja, dat maakt niet uit dat er nog gat in zat, hè? Nee, dat maakt niet uit. Ja, ik ken deze erop. En dan moet het dopje er wel
Geen andere maat zeker? Nee, dat is een goede maat. Oh, dat valt weer mee. Ik had net 3 slangenklemmen, ik heb 3 verschillende dopjes moeten pakken. Ja, die zit erop. Oké, helemaal goed. En dan kan je deze weer op de tank. Ja, en dan mag die van mij, mag er weer wat in. Ja, dan kun je handen wassen. Het is met alle bootjes mensen. Altijd Ze een hebben, zootje, allemaal hè? ze hebben allemaal van zulke bakken, hè? Die Ja. ken je ook, hè? Ja. Jij stikt er ook van die Ja. bakken. Kijk, dit is een beetje jammer van de Acetion. van de Acetion, zie. Een beetje kit erop. Ja. Maar het is wel Ja. een super makkelijk setje, is het. Ik heb er al heel veel plezier van gehad. Ja. Even kijken. Zo. Nou, zit ietsje te dicht, denk ik. Hè? Ik denk dat het ietsje te dicht staat, deze. Ja, dat kan, want hij zat anders. Oh. Anders moet ik hem even warm maken. Hij mag wel goed klemmen. Dat mag hij wel. Anders moet ik hem warm maken. Nou, gaat het op. Kijk eens even. Kijk. Heel dikke prima. Zo. Ja, want de pijlglas heb je niet meer nodig. Nee. Je hebt nu gewoon tankmeters. Ja. Ja, prima. Zo. Is dat goed? Helemaal goed, ja. Nou, dan kunnen we de tank weer vullen. Waar is die slang? Die zit buiten, legt hij. Oh. Die zit in mijn bak. Wat zei je, Fred? Ik zeg, dit is een setje. Ja. Met al die dopjes, met die kruiskopjes. En Ja, een ja. schroevendraaier en zo'n rateldingetje met alles erbij. Ja. En het kost bij de Action een paar euro en je hebt er ontzettend veel plezier van. Ja, zeker. Ja. Je maakt geen reclame, hè? Voor de Nee, ik Action. maak geen reclame. Nee. Even kijken. In principe kan die dicht, hè? Ja. Ja, nou ja, ik laat hem nog even open, want kijken of die niet lekt, hè? Nou, tankje loopt vol. Helemaal mooi. Nou, dan zien we dadelijk of alles dicht is. En of de meter oploopt. Want hij is nu leeg. Dus zou hij dadelijk vol aan moeten geven, hè? Want het is wel... Nou, hij, wat doen we? hoeft voor mij niet helemaal vol, eigenlijk. Nou, we doen hem gewoon vol. Dan Ja, weten we vol. gelijk vol ook vol is, hè? Vol. Ja. Dan moet ik hier weer een ding voor hebben, natuurlijk. Ja, we zijn even een ander probleem aan het oplossen. De ontluchting van de tanks. Ja, want die ontluchting namelijk, deze, die hierop zit, die hadden we dichtgemaakt. Maar de tank die bleef dan leeg. En nu gaan we een ontluchting maken, hier naartoe. En dan gaat hij buiten, die kant op de oude aansluiting van de kachel, gaat hij buiten op die afvoer, hè? Ja. Ja. Dan komen we is een soort van Ja, het ene probleempje in het andere ja, terecht. dat is altijd. Dan gaan we de watertank echt vullen. Ja, want we gingen hem vullen, hè, maar die tank, de dop, hij loopt helemaal niet op. Ja. Dus nu gaan Alleen- we de pijp naar buiten zetten en dan moet je hem morgen ontluchten. Ja, het is altijd wat, hè Fred? Ja, het bielswaterniveau liep wel weer op. Ja, dat willen we hem nog niet hebben. Nou, hier gaan we een verloopje op zetten. Nou, dat is een prima altijd, hè? Maar dit wordt dan de ontluchting naar buiten. En die gaat hier op die kraan. Ja, Ja. die zit. Nou, dan gaan we de route. Ja. En deze slang past dan weer op de pijp. Als het goed is wel. Nou, tot... Ja. Dan moet ik weer een grote klem hebben. Kijk, daar zit hij. Ja, die moet daar op die pijp. Die zou hier op moeten dan. Ja, daar moet hij op. Ja, dan zal hij wel... ik denk dat hij wel iets... Beetje warm maken. Ik denk het wel. En dan moet er een grote klem op. Nou, de tank is vol. Heb je lekkage binnen? Nee? Helemaal niks? Nee? Oh, hier loopt hij over nou. Nou spuit hij er gewoon uit. Kijk, hier komt een hele straal uit nu. Dus als je watertank vol is, gaat hij hier overlopen. Oké, nou dat is prima dan. Nou, dat kan niet dicht. Ja, eruit. Binnen hebben we geen lekkage. Nee, Helemaal niks. nee. Nou zit hij echt tot de rand toe vol. Ja, nou, dan zit die watertank vol, dus het probleem is opgelost. Fred heeft het al jaren. Nou, hier loopt hij nog een beetje over.
Ja. Het restant. Nu moet ik mogen we binnen geen lekkage hebben nu. Nee. Ik heb onder de motor, bij de motorruimte niks gezien in ieder geval. Oh, kijk. Nou, probleem. Dan hebben we weer een probleem wat ik al 2 jaar heb, geloof ik. Ja. Heb ik weer gecanceld dan. We. Ik heb al 2 jaar. Nee, Ja. niet ik. We. Ja. Jij bent even slim aan de gang geweest. Maar ik heb het probleem is dus al wat langer aan de gang. Ja. Nou, Ja, dit is niet van vandaag. nou, even hier kijken. Nou, hier is alles dicht. Nou, daar heb ik het even gelekt dan. Ja, dat geeft niet. Ja, Dat droog alweer. dat denk ik wel. Hier is allemaal dicht. Nou, hier is ook alles dicht. Zo. Ja, de tank. Nou, dan kun je. Zo. Heel. En dan En de meter die. even naar de meter Ik kijken. ga mijn luikje eventjes. Ja, luikje kan dicht, want dat is er niet meer, geen lekkage meer. De watertankmeter staat helemaal vol. Nou, top. Ja. Opgelost. Nou, Zo. luikje dicht. Luikje dicht. Kun je dadelijk weer gaan organiseren. Nou, dat wordt morgen wel dan. Nou, helemaal mooi. Nou, wat hebben we allemaal gedaan vandaag? We hebben meters geïnstalleerd. Het gaat best snel trouwens, hè Fred? Ja, echt wel We goed hebben gedaan, ja. dieseltankmeter geïnstalleerd. We hebben een watertankmeter geïnstalleerd. We hebben ontluchtingen gemaakt door watertank. Ja. Probleem van 2 jaar opgelost. Ja. En je kan nu gewoon waterpunkeren. Nou, maar mooi. Vond je dit leuk? Geef een duimpje. Helemaal prima. Hè? Ben je een beetje blij, Fred? Ja, zeker. Het is een probleem van jaren dat ik elke keer het water tankte en dan liep te hard. Ja. Dan kreeg je dus te veel water tegelijk. En dan heb je een slechte ontluchting en dan gaat hij ergens een probleem zoeken natuurlijk. Nou, helemaal mooi. Ja. Geef een duimpje, abonneer. En het is al, de dag is al voorbij, het is al donker buiten. Doei. Doei.